Waar ben je mee bezig, Isa? Bij ons altijd gezellig. Hoef niet over te praten. We zijn vandaag weer bij een nieuwe dag. Een dag zonder zorgen, zonder hoofdpijn. We hebben een Piaggio Zip staan. Bom, het staat moeilijk. Het staat bijna helemaal niet. Ik heb het boezietje nagekeken. De boezie zat er half los in. Dat kan een probleem zijn, maar hij wou nog steeds niet starten. Ik ben nou de kleppen aan het kijken. Als je met mij mee, kom maar vanaf hier staan. Kijk. Wat ik zie. Zo. Ik zie. De kleppen staan strak. De kleppen staan niet goed. Dus wat we gaan doen, we gaan de kleppen afstellen. En ook, als je met mee komt lopen aan deze kant, gaan we ook de olie peilen. Hij staat moeilijk. Misschien zit er wel geen olie in. Kijk, laat ik jullie wat moois zien. Geldbollen. Meer olie in een olie tanken. Oh, moet eens kijken jongens. Kijk. Zo, hij begint al. Oh, hij begint wat lekker. Kijk eens hoeveel olie erin zit. Zo, dit kan schadelijk voor je motor zijn. Dus diegene die heeft hem helemaal vol gegoten met olie. Het lijkt wel een olie tanken. Kijk, hij begint te lekken. Wat wij gaan doen, we gaan al die olie eruit laten lopen. Er gaat maar, plus minus gaat er 700 cc in. Dus wat ik ga alle olie eruit lopen. Ik pak even die olie erbij. Hier, kom maar even kijken hier. Niet die knappe man filmen. Hier, we hebben hier weer staan. Maar ons oud gezellig, bij ons, we zijn bekend hier. Een mooie Gilet GP. Weet je, GP's hebben best wel veel werk. We moeten een feestmaaltje moeten we eraan doen. Een mooie uitlaatje erop. Beste, we hadden geen geld voor. Kijk wat we gaan doen met die motor, met die GP. We gaan... De feest afvangen, we gaan alles nakijken, de achterkoppeling opschuren. We gaan boezietjes gaan vangen, de olie, de luchtfilter. We gaan die motor van A tot Z nakijken. Remblokken voor, remblokken achter gaan vangen. Dus we gaan alles aan de motor doen. Maar wat wij gaan doen, we gaan verder met de Piaggio Zip. We gaan vanuit de Piaggio Zip, die gaan we leeg laten lopen. Want die was erg, je hebt gezien, hij liep over die scooter. Zo. Maar dat kan, kom hier staan. Kijk. Ik wil of ze geen melk in die koffie hebben. Ik heb hem gisteren bijgevuld, eind van de dag. Doet hij het nou? Nou doe ik ja. Kijk. Als er te veel olie in zit, kan het schadelijk wezen voor de motor. Wat wij gaan doen, we gaan dit kan te maken hebben met die brommen, scootertje, moeilijk starten. Dus we gaan alle olie. We gaan alle olie eruit laten lopen. Kijk, hier is het op. Rustig willen we slaat hier niet kort. Kijk, dan gaan we dit aan de kant. Dan draaien we de dop aan deze kant los. Als we de dop los draaien, dan gaat het wat sneller. Nou loopt hij al leeg. Dan houden we de motorblok helemaal vol. Maar dit heeft ook te maken met achtervallig onderhoud. Geen onderhoud of heel weinig onderhoud krijg je dit. Kijk er nergens naar, olie bij blijft vullen. Hij denkt dat hij een tweetak scooter hebt. Nee, dit is geen tweetak, dit is een viertak scooter. De olie, als het goed is, als je een goede Piaggio Zip treft, dan verbruikt hij geen olie. Dan om de 2.500-3.000 km geven we een servicebeurt. Om de 3.000 km geven wij die brommetjes een servicebeurt. Dan doen we er alles aan, je olie, oliefilter, luchtfilter, bougie. En hij maar bij blijft gieten. Zo werkt het niet. Kijk maar, die luchtfilter is eruit. Eens kijken wat er olie uitgekomen is. Eens kijken hier, zo. Ah, er is meer dan een liter uitgekomen. Ik ga een beetje schrikken. Waarom doe ik dit? Dat alle olie eruit komt, dat alle restjes eruit komen, dat er niks meer in blijft. Oh, sta bij. Die zijn we kwijt, de schroef. Maar schroeven genoeg, dan zoeken we zo weer een nieuwe. Eens kijken wat er olie uitkomt. Wat wij nou gaan doen is. Ik ga die kleppen afstellen. Nieuwe olie erin. En daarna gaan we testen.
Kijk eens even een keer gewrapt. Kijk, dat er geen wrappen zit. Die jongens moet je levenslang gevangenis afgeven. Zie je het zelf wel dan? Ja, dat wel. Hij heeft het goed gedaan. Ja, dus Jan, maken we er een eind aan? Jo. Oké, jongen.